Die vraag wat ik aan hulle wil vra, hoekom indien iemand aan klaar gearresteer is en hy kom uit op 'n byl, dan hoeveel keer kan zo'n persoon nadat hy weer gevangen is, hoeveel keer kan zo'n persoon aan elkaar gebeil worden? Want elke keer als iemand gevangen wordt en dan zien ze met een oorknop die persoon is buiten en die violence gaan weer aan en hij wordt weer gevangen en dan zien ze net maar die persoon is al weer buiten en al wat ze niet verstaan is hij is op een buil. Ik praat van personen wat ik wil die namen noemen van ik wil niet hier die lopen naar mij toe wijzen. Ik wil die namen noemen, maar hier is mensen wat voor die 15 keer op een buil is. En zij weet niet wat gaat die aan. Wat ik wil en dat zij weer wil krijgen, dan komt die persoon ook eerst meer op die hoofd weer met die vijand of die veertuig gespringen of wat is dan hier gebeurd. Nou ons zit met die problemen van het affecteert voor ons. Because baie van ons mense wil nie eens nou nie amper die polisie inbel nie. Ons wil nie weet dat die plek moet verander hier aan dat ons die gericht in ons eie hande moet van, dan raak het soos een boendo coach en sulke goede. Want as ons kan ook daaroor gaan, maar ons respecteer die wet wat daar is van die dag. Maar wet en orde moet gehandhaaf word in onze publieke en so. Wat hier gedoen wordt is. So ik wil baie graag vragen, antwoord net voor mij die vraag. Hoeveel keer kan een gevangene of een man gearresteerd is, bunkeren? Want ik denk die vrede publiek wil het verstaan. Want wil het verstaan, ik wil niet als ik die antwoord krijg.